Daar is hij dan. De video waar al zoveel over gesproken is nog voordat we hem maakten. Namelijk onderhoud aan de automatische versnellingsbakken van BMW. Je weet wel, die bak waarvan BMW zegt dat je er nooit iets aan hoeft te doen, maar waarvan de fabrikant van de versnellingsbak, namelijk ZF, wel degelijk zegt dat die geserviced moet worden. Om precies te zijn voor het eerst na 150.000 kilometer en daarna elke 100.000 kilometer. En dat servicen, dat doe je niet om problemen op te lossen, maar dat doe je om te zorgen dat er geen problemen ontstaan. Of de kans daarop in ieder geval te minimaliseren. En in de video van vandaag gaat Tim jullie laten zien hoe wij zo'n service uitvoeren. Vandaag gaan we aan de slag met een service aan een automatische transmissie van een BMW. In dit geval een BMW 540i met een ZF 8-traps automatische transmissie. Voordat we aan die service beginnen, maken we eerst een proefritje. En in dat proefritje proberen we, ja, dat is een korte proefrit, maar we proberen toch zo goed mogelijk te beoordelen hoe de transmissie nu functioneert. Schakelt die goed? Schakelt die op de juiste momenten? Komen er geen rare bijgeluiden uit? Of zijn er andere zaken die spelen voordat we met de transmissie en de auto aan de gang gaan? Daarnaast sluiten we vooraf ook de diagnoseapparatuur aan en lezen we de auto uit om te kijken of er storingen aanwezig zijn. Dus dat gaan we nu even doen. Zoals gezegd letten we tijdens de proefrit vooraf op het schakelgedrag van de transmissie. En daarnaast kijken of er andere afwijkingen zijn waarvan we op de hoogte moeten zijn. En dat is niet de enige functie van de proefrit. We willen namelijk ook dat de transmissieolie lekker warm is. Warme olie is namelijk een stuk dunner en tapt daardoor makkelijker af. En daar hebben we later in het proces uiteraard profijt van. We zijn bijna aan het einde van de proefrit. De transmissie functioneert hartstikke goed. Geen storingen gevonden in de transmissie. Dus we gaan verder met de service. Op naar de werkplaats, zou ik zeggen. Terwijl we met de werkzaamheden bezig zijn, sluiten we de auto ook aan op een externe voeding om te voorkomen dat de accu langzaam leegloopt tijdens de werkzaamheden. Aan de onderkant van de BMW moeten we eerst de nodige omliggende delen verwijderen om de transmissie en karterpan in beeld te brengen. Anders kunnen we er simpelweg niet bij. Na het verwijderen van de bodemplaat en andere delen die mogelijk in de weg zitten, draaien we eerst de vulplug één slagje los, zodat we zeker weten dat die gangbaar is en ook daadwerkelijk los kan, voordat we de oude olie eruit laten lopen. In een enkel geval zit deze stop namelijk vastgeroest of geoxideerd en kunnen we daarna de bak niet meer vullen. Dus dat moeten we eerst even verifiëren. Zo, nu we alle omliggende delen uitgebouwd hebben en zeker weten dat de vulplug gangbaar is, gaan we de oude olie aftappen. Nu de oude karterpan gedemonteerd is, kunnen we onze spoeladapter monteren. De spoeladapter monteren we op de inlaat van de oliepomp van de automatische transmissie, zodat we straks de verse olie tijdens het spoelen rechtstreeks de oliepomp in kunnen sturen. Aan de achterkant van onze spoeladapter zit een gat, waardoor de olie die gebruikt is tijdens het spoelen en weer uit de uitlaatzijde van de oliepomp komt of tussen alle actuatoren vandaan komt, rechtstreeks de aftapbak inloopt. De volgende stap is het aansluiten van de spoelmachine. Zoals eerder gezegd sluiten we die rechtstreeks op de ingang van de oliepomp van de automatische transmissie aan. Vervolgens sluiten we de adapter aan op de voorraad verse olie waarmee we gaan spoelen.
Vervolgens sluiten we de spoeltank aan op perslucht. Door de druk die we daarmee creëren in de spoeltank wordt de olie automatisch naar de inlaat van de automatische transmissie-oliepomp geleid. We sluiten hem aan en zetten hem op druk totdat het overdrukventiel open gaat. Na het aansluiten van de spoelinstallatie laat ik een van mijn collega's de auto starten en door zijn versnellingen heen halen, terwijl ik zelf aan de onderkant alles in de gaten hou. Pas als er alleen nog maar verse olie uit de transmissie komt, weten we zeker dat alle oude olie in de transmissie eruit gespoeld is. Daar hebben we ongeveer 6 tot 10 liter voor nodig. Dan zetten we de motor af en gaan we door met het proces. Na het spoelen van de transmissie met verse olie koppelen we het spoelapparaat en de adapterplaat weer af. De volgende stap is het schoonmaken van de pasvlakken. We gaan namelijk een nieuwe karterpan met daarin geïntegreerd het filter voor de automatische transmissieolie monteren. En voor we dat doen moet het pasvlak waarop de pakking van die karterpan afdicht mooi schoon zijn. Na het schoonmaken van de pasvlakken is het tijd om de nieuwe karterpan te monteren. Dan vraag je je misschien af waarom vervangen we een complete karterpan. Dat komt omdat in die kunststof karterpan niet alleen de pakking, maar ook het filter verwerkt zit. Nou, bij een transmissieservice vervang je uiteraard ook het filter. En dat betekent in het geval van de 8-trapstransmissie van BMW dat de volledige karterpan vervangen moet worden. Daarvoor gebruiken we een originele karterpan van de fabrikant van de transmissie, namelijk ZF. Los van de karterpan met filter en de olie vervangen we ook de bouten en de vulplug. Die moeten namelijk op moment vastgezet worden en kunnen daardoor maar 1 keer gebruikt worden. In dat filter en die pan zien we hier de inlaat die naar de oliepomp gaat. Dat is de uitgang eigenlijk van het filter die naar de oliepomp gaat. En de ingang van het filter waar alle olie weer teruggaat de versnellingsbak in. Nadat we alle bouten er een stuk ingedraaid hebben, draaien we het laatste beetje vast op moment en op de juiste hoekverdraaiing. Nadat alle bouten aangedraaid en gecontroleerd zijn, is het tijd om de bak te gaan vullen met verse olie. Zodra de olie uit het peilgat begint te lopen, zetten we de kraan dicht en monteren we zo snel mogelijk de peilplug. Dit betekent niet dat de versnellingsbak op peil is. Die moet namelijk gepeild worden met lopende motor. Maar voordat we de motor starten, moet er natuurlijk al wat olie in de transmissie aanwezig zijn. De volgende stap is dus ook het starten van de motor en nogmaals bijvullen van de versnellingsbak. Tijdens het peilen van de versnellingsbak moet de motor draaien en moet de temperatuur van de transmissieolie tussen de 30 en 40 graden zijn. Dat controleren we op de diagnosetestkast. Als die temperatuur bereikt is, demonteren we nogmaals de peilplug en laten we de olie uitlekken totdat die bijna niet meer lekt of druppelt. Daarna monteren we voor de laatste keer de nieuwe plug om het gat van de peilplug af te dichten. Nu de olie op peil staat, kunnen we de motor weer afzetten en beginnen met schoonmaken en opruimen. We bergen alle spoelapparatuur op en we maken de olie die gelekt is tijdens het peilen netjes schoon. En daarna monteren we alle gedemonteerde delen en kunnen we een proefrit gaan maken. Alles is mooi schoon en droog en het enige onderdeel wat we nog niet terugmonteren is de bodemplaat. Na de proefrit gaan we namelijk nog 1 keer checken of er geen lekkage is en of alles nog net zo droog is als dat het nu is. En als laatste monteren we de bodemplaat.
En dan zijn we toe aan de eindcontroleproefrit. Tijdens de eindcontroleproefrit doen we ongeveer hetzelfde als de proefrit vooraf. We controleren of de automaat niet raar klinkt, goed schakelt, zich gedraagt en of er geen storingen terugkomen. Ook doen we deze eindcontroleproefrit zodat we hierna nog even kunnen checken of alles helemaal vrij is van lekkage. Zo, hij is helemaal mooi droog. De laatste controles zijn uitgevoerd. Dan gaan we hem helemaal dichtbouwen, nog even schoonmaken en dan kan de auto weer terug naar de klant. Dat was hem dan, de service aan de ZF 8-traps transmissie die veelal in BMW en ook in sommige andere automerken te vinden is. Ben je nou benieuwd of jouw auto dit ook nodig heeft of wat het kost? Stuur ons dan vooral een berichtje via de website of via het info-e-mailadres. En mocht je nou geïnteresseerd zijn in XHP-tuning, die softwarematige verbetering voor BMW versnellingsbakken, neem dan ook even contact met ons op. Want als je dat samen met een bakservice uit laat voeren, krijg je ook nog een interessante korting.